Ik realiseer me dat dit een buitengewoon ingrijpende maatregel is, met grote gevolgen voor alle betrokkenen. We hebben het vanavond over de teloorgang van de Dirk Scheringa Bank. Ik sprak toevallig vandaag iemand die ik ken uit mijn eigen kenniskring. Die had een achtergesteld deposito, heeft €75.000 geleend aan de DSB. Met een rente van? 7% rente over 5 jaar. Dat vond hij een mooie aanbieding. Maar zo zien we weer, geen rendement zonder risico. En hij komt er nu achter dat het een achtergesteld deposito is. En die maakt zich erg zorgen. Vertel dat. Dat betekent dus dat je bij faillissement eigenlijk achter in de rij staat. En dat je daarvoor als tekent. Dat je dus weet. Ja. Dus je zou kunnen zeggen, ja, die mensen hebben bewust dat risico genomen. Dat klopt. We hadden vanavond in de uitzending een mevrouw... die had €100.000 gestort in zo'n achtergesteld deposito als pensioen. Ja. En dan kan je toch afvragen of zo'n bank niet tegen zo'n mevrouw moet zeggen... Van, als dit gaat over uw pensioen, realiseert u zich dat dit mis kan gaan. De verantwoordelijkheid van elk beleggingsadvies zou moeten zijn om duidelijk te zijn wat de risico's zijn. Dus als het onduidelijk is dat daar geen garantie op zit, dus dat geld verdwijnt... of kan verdwijnen of gedeeltelijk verdwijnt bij een probleem van die bank... als daar onduidelijkheid over is, door verkeerde voorlichting, dan is dat laakbaar. Stel nou dat bijvoorbeeld je daar een rekening bij de Dirk Scheringa Bank hebt... en dat automatische gas en licht en al dat soort dingen worden afgeschreven. Gaat dat eigenlijk gewoon door nu? Dat gaat niet door. Dat gaat niet door. Het is nu. Dus zelfs het geld tot 100.000 wat verzekerd is... dit is een aantal weken in ieder geval bevroren. De verantwoordelijkheid wordt toch voor een groot gedeelte in uw schoenen geschoven? Dat hoor ik, ja. Ik heb ook natuurlijk wel in ieder geval enige verantwoordelijkheid voor de versnelling. Kijk, de zaak zou toch failliet zijn gegaan. Maar ik denk wel dat ik het versneld heb. En dat is alleen maar goed. Dit wordt een buitengewoon kostbaar scenario voor uw eigen achterban. Nee, het is een uitermate kostbaar scenario. De bewindvoerders hebben te maken met een situatie... waar er aanzienlijke verliezen worden gerealiseerd in dit scenario. De claim van uw achterban is een claim die achter de terugbetaling van allerlei mensen komt. En het is maar zeer de vraag... U weet niet hoe het is zeer de vraag of er daar geld voor overblijft... voor uw achterban, voor die claims. En het tweede is, dit gaat jaren duren. Dit is de ondergang van Wellink, dat hier nu gebeurd is. Wellink haalt de gemeenteraadsverkiezingen niet meer, denk ik. Hij wordt nog voor die tijd door Bos ontslagen. Dat voelt u waarschijnlijk zelf ook wel. En dat hangt samen met zijn 5 jaar durend falend toezicht bij de Scheringa Bank. De grafiek wijst uit dat de bankrun eigenlijk al is afgelopen. Maar die is weer begonnen omdat de heer Wellink en de heer Bos waarschijnlijk het hebben uit laten lekken... en de media er groot over berichten. Is dat gebeurd, denk je? Ja, dat moet wel als je ziet welke details er staan in het Volkskrant-verhaal. Nou, de Volkskrant sluit op zondagavond, ik denk 12:30. Dat betekent dat de Volkskrant heel goed geïnformeerd is door mensen die betrokken waren bij het proces. We weten niet of er gelekt is, we weten niet of dat bewust is gedaan. Uiteindelijk is dat speculatie. Het enige wat we zeker weten is dat we hier nu zitten in deze situatie. Klopt. En eerlijk gezegd, dit probleem is natuurlijk niet op zondagavond ontstaan. Nee. Er was natuurlijk niet voor niks een gesprek over de toekomst van de DSB-bank het hele weekend al. Ook dat stadion, het DSB-stadion, dat kan niet meer. Dat zou nu wel de Pieter Lakenman Arena worden of zo. Goed, nou, die heeft u wel vast binnen. Gaat niet onder gebukt van. Ja, gefeliciteerd. We gaan het hebben, zeiden we al, over Dirk Scheringa. Wat is het? Hoogmoed? Nou, als je zelf... Nee, Als je van jezelf zegt dat je als minister van Financiën beschikbaar bent... en dat je wel een zakenkabinet wil leiden... dan leid je in ieder geval een zekere vorm van megalomaan gedrag. Hij is dus op zichzelf qua bedrijf gedisciplineerd geweest. Het is geen Ahold-situatie met een god aan het hoofd van de Hoeve... die alle bochten uitgevlogen is. Dat heeft hij absoluut niet gedaan. Hij is redelijk, je kunt ook zeggen als persoon... redelijk down to earth gebleven. Ik denk ook dat er een rol speelde dat al die banken in de problemen kwamen... maar dat hij kon zeggen van ja... ik ben hier in de problemen. Dat heeft hij in een hoorzitting van de Tweede Kamer gezegd. Dus hij heeft denk ik inderdaad een beetje zichzelf gaan overschatten. Natuurlijk wist hij welke provisies gemaakt werden, want hij was zelf ook tussenpersoon. Dus hij wist natuurlijk gewoon van de hoed en de rand. En dat is binnen dat bedrijf is dat genoegzaam bekend geweest. En het is inderdaad onbegrijpelijk dat toezichthouders daar niet eerder ingegrepen, geïnformeerd hebben. Eerst nog eventjes naar Nout Wellink. Wat vindt u, meneer Boot? Had hij eerder moeten ingrijpen? Het toezicht op gedragstoezicht, dus de type producten wat je verkoopt... en of die in het belang van de klant zijn... die verantwoordelijkheid ligt bij de AFM. En de AFM heeft die verantwoordelijkheid sinds een aantal jaren... Toezichthouder financiële markten. De toezichthouder op de financiële markten... en die moet toezicht houden op de belangen van de consument. Daar is in principe de Nederlandse bank niet voor. En het is dus voor de gekken inderdaad... dat jarenlang toezichthouders, politiek...
dit gewoon hebben laten liggen. Meneer Lakenman zegt, Wellink haalt de gemeenteraadsverkiezingen niet, voor zover hij daar al aan mee zou doen. Ja, de datum haalt hij niet, de functie. Nou, er loopt op dit moment een parlementair onderzoek naar de kredietcrisis, naar alles wat er in het verleden gebeurd is. Maar de rol van Wellink, bedoelen we? Nou ja, uiteindelijk zou dat natuurlijk ook consequenties kunnen hebben voor Wellink. Maar ik verwacht... Kan je je voorstellen dat hij een nieuwe termijn krijgt? Nou, dat zie ik nu niet gebeuren. Waar ik me zorgen over maak, natuurlijk de situatie rondom oud-minister Zalm. Ik kan me niet voorstellen dat hij dit gaat overleven. Want of hij zegt, ik heb niet geweten van die hoge provisies, dan heeft hij zijn werk niet goed gedaan, dan zit hij sowieso fout. Of hij zegt, ik heb het wel geweten en ik vond dat ik mijn bonus daarover op kon strijken. Nee. Daar moet wel duidelijkheid over komen over wat de rol van Zalm precies is geweest. Hij zegt bijvoorbeeld in die verklaring van vandaag dat hij heeft gewerkt om het kredietbeleid aan te scherpen. Dus dan heb je het over die tophypotheken. Maar ja, we weten ook dat op datzelfde moment dat hij daar zat, dat de AFM daar al op de stoep stond.